Ondernemers in Ljouwert maakt jaren op voor de actie Serious Request. Ze hebben een verskate plan betocht om geld in te zamelen voor het goede doel. Als winkelcentrum doen we onder andere straks een hele mooie veiling houden. Veiling met veilingstukken die in het programma Muze aan bod zijn gekomen. De deelnemers die daar hebben deelgenomen, die veilen nu hun stukken in het winkelcentrum. We hebben straks een spektakel samen met Studiestaat, het bierkrat stapelen. Dat is een groot spektakel. Dit hier wordt de opbrengst bestegen om de oonpak van stjetten bij band troch diarree. Dat is het wichtigste, sinds de Ljouwerter ondernemers. Al zal de actie nog meer opsmieten. Ik denk dat het heel belangrijk is dat men ziet hoe leuk Leeuwarden is. Dat Leeuwarden een enorm actieve stad is. Want op het moment dat men Leeuwarden weet te vinden, dan weten ze uiteindelijk op de lange duur misschien ook de ondernemers weer te vinden. En dat is heel belangrijk. Intussen wordt overal al geld inzamelen, maar van alles en nog wat. Als je heel veel geld wilt verdienen, dan moet je snet verkopen. Gewoon midden in het centrum van Leeuwarden snet verkopen. Of chocolademelk. En hoe rint het? Nou, dat gaat wel aardig hoor. We kunnen nog wel wat meer mensen gebruiken. Maar het is nog aan het begin van de dag. We hopen dat we alle 4 potten die we hebben, dat we die helemaal leeg verkopen. En zijn ze verkocht, dan halen we nieuwe bij de slager. Verder had onder de kapper zijn werkkleding al onpast. De verkoop van speciale t-shirts rint goed. Ze kost je €20 het stuk. En al het geld gaat naar Serious Request. Op dit moment hebben we er nog 500 t-shirts bij laten drukken. En daarvan is eigenlijk de helft alweer verkocht. Dus de exacte cijfers weet ik zo niet. Maar ik denk dat we al redelijk ruim over de helft zitten. Ja. Het vernieuwde glazen hoes stiet van 18 tot 24 december op het Zeiloon.